como sala, tráfico nada. Okay. Ah oui, je zie. Ze zijn er hoe je naar de auto de vier. Blijf, jij altijd. Open for good industry. Okay, let's see what I'm telling. Ah hoe je zie, hoe je zie. Waarschijnlijk de vier, ga je de vier. Like ik blij met zijn nou nog daarna is een squad, like kan het niet believe. Vriend aan de fietsjes op fietsjes, die mannen kan in de hoe zo staan, zoals die. Like blij maar is nog easy peasy, limit easy, broertje met die fietsie. Slaat aan, eet aan je bitchy, 2 times, 3 times, ging niet nog op, ja. Nu nog in de waar niet, broer kom nu hier, ik sta niet nog met elkaar niet. Ja broer, ik heb oortjes met dag hij. Als je kwaad raakt, moet je samen met collega broer. Like als je nog even die place ziet, nee broer, ik is een controle.